Tijdens een speciale raadsvergadering afgelopen dinsdag ontving de nieuwe burgemeester Jan Nieuwburg uit handen van lokale burgemeester Judith de Jong de Amstketting van Horen. Nou, laat ik in de eerste plaats zeggen dat wij vandaag hier bijzonder warm welkom geheten zijn. Door de gemeenteraad natuurlijk, maar door velen anderen. En dat waarderen we bijzonder. En we zien er enorm naar uit om hier ook binnenkort te gaan wonen in Horen. Nou ja, en ik heb net natuurlijk mijn eerste toespraak gehouden. En nou, die is kennelijk ook wel goed gevallen, gelukkig. Dus dat ben ik wel blij. Het was geen korte toespraak, hè? Nee, maar dat is ook niet erg. Daar staat ons helemaal te wachten nog dan. Jawel, nee hoor. Kijk, in de regel is het zo dat je vaak ook in de gemeenteraad, als het goed is, als burgemeester niet altijd heel veel het woord hebt. En in dit geval vond ik het toch wel belangrijk om aan het begin van de periode waarin ik met passie voor Horen wil werken, om ook een aantal dingen te zeggen die ik belangrijk vind. En ja, daar moet dan maar even begrip voor zijn, maar zo lang was het niet hoor. Horen kan niet zonder de regio. De regio kan niet zonder Horen, zodat Horen de centrumfunctie die het voor velen in West-Friesland heeft, ook in de toekomst waar kan blijven maken. Daarbij past ook, beste gemeenteraad, een moedige, zelfbewuste houding van de Hoornse gemeenteraad en het stadsbestuur van Hoorn. Hoe gaat de eerste week er eigenlijk uitzien? Nou, ik heb morgen wel allereerst mijn overleg in het kader van openbare orde en veiligheid hier in de regio. Dus ja, er wordt vanmorgen wel meteen gewerkt. Maar laat ik zeggen, de belangrijkste dingen die de komende maanden gaan gebeuren is dat ik een inwerkprogramma heb. Dus heel veel mensen zal ontmoeten hier in de regio. Daar heb ik al afspraken over gemaakt. Zowel in Horen als ook Blokker, als ook in Zwaag. Veel dingen ga zien. Ondernemers en inwoners ga ontmoeten en veel van hun verhalen zal horen. Die ik dan vervolgens ook mee kan nemen naar de toekomst. De burgemeester van Menenblik schonk de vlag van West-Friesland. Thank you.